In de Harkema sjocht het er alweer aardig winterskuut. Sa ek op de Ikelone. Bereid dat hier een sfeervolle kriesbeen te vinden is. Hoi. Is er een... Oh ja, dus... Goeie. Goeie. Wie hing de vraag, wat hing het er bij hem in de kriesbeen? Alle keer verschillende kleuren ballen, witte en blauwe en witte slingers en een blauwe piek. En zullen we die ook even simmen, hè? Je wist wel. Nou, zorg eens aan. Dan komen we naar binnen, hè? Nou, zorg eens aan. Die is heel mooi. Ja. En hij hem ik bewust voor blauw en wit kozen? Nou, we doen alle hier weer een andere kleur en we vonden blauw met wit nou mooi. En kip je hem dan elke keer gewoon weer volledig naaien? Of, Nee, hè? Nee. Dit is gewoon een kunstbeam en we hebben al je verschillende soorten ballen die ik met mijn dochter dan ruilen we. Die ene keer had ze die kleur erin en dan had we de kleur erin. We hadden ik wel rood in en ik wel groen en... Dus eens kijken wat voor Jim dit hier het beste onviel. Ja. En dit hier weer dat blauw. Ja, dat vonden we mooi. Kerst hoe je in mij krijgt zo'n mooie kriesbeen? Stuur eens een appje op 045 44 1202.